Ben je al eens op bedienen? Nee, ik ben meer wel wat leider, ja. Zo'n horen. Zo'n boeren ben al bedienen, hè? Ja, ik maak net mee. Waar geef je nog eerst in dan? Nog in 18 jaar. Oh, 18. Oh, dat is lang ben je. Maak je we dat bekend van wat door. Wat goed, komen daar vanuit Burgum en vanuit Jestermark komen. Ik kan een hele ploeg hakken. En ja, dan hier we ergens naar een locatie. Ik ga net weten wat het is, dus ik ben heel benieuwd waar we dan in gaan. Dit is het eerste iets jaar zo dat in deze ploeg. En het heim juist eruit besprutsen in Burgum? Ja. Dus in richting land en dan wil je hem dan misschien meer dan een dag. Je bent juist van dat Chris die we net gelijk krijgen. Dus, nou, dat is wel heel lang. Dat is heel lang, maar op een gegeven moment dan mag je steeds niet zeggen, want ze rennen nou bij soort. Ja. De doven net nog in ieder geval. Ja, op. Ik ga maar hier de vergadering zo? Ja. Kan dat je de beestje ook wel. Ik zeg deze keer. Ondertussen moet je nog even een geheime zender opbouwen. Wat had je ook met de boeren, mevrouw? Alles. Ze werden helemaal genaaid. Door waar? Door de overheid natuurlijk. Nou goed, we staan hier voor iets aan. We staan hier net alleen nog voor de boeren, voor de burgers. We staan hier voor iedereen. Voor elke Nederlander. En we moeten gewoon opstaan voor heel Nederland. Niet alleen de boeren, iedereen wordt genaaid. We zijn hier al je Nederlanders, bij al je Nederlanders. En ja, We zijn allemaal burgers. Al je burgers en we willen al je naaid. Dus wie met elkaar kwam steunen. We staan aan de afgrond. De afgrond van Nederland. Legt die Albert Heijn in actie. 44 cent van Albert Heijn schone winst. En wat krijgt de producent? Zo'n. Dit is toch schandalig. Geweldig. Ik heb wel lekker vleesbudje bakt, ja. Dus daar maak ik maar een broek van. Ik vind dat kijk nog wat gezellig eigenlijk. Ik vind met de boeren maar wat leuker werden. Maar ja, je moet de burger direct weer aangestaan houden, hè? Ja, dat dacht ik ook al, ja. Maar ben je dan om die boerenvrienden te steunen of wil je zelf ook boeren in wijzen? Je had dus geen bedrijf, maar ik volg wel die opleiding. En ik vind het wel leuk om de basis te maken, maar ja, ik kan niks doen hebben natuurlijk. Maar ik ben het er wel mee eens, met je standpunt. Het is een molkveebedrijf en kippenmelkerij. Ja. En waar maakt je zo zwaar op? Ja, dat waren wij bouwen van nou niet maar dezelfde molkprijs en de kosten gaan maar omheen. Daar €100 en daar toen voor 800 bedrijfskip op en daar voor. Maar de molkprijs die gaat net omheen. Nee. Ja, de molkprijs nou mooi omheen hoor. Veel over bij die, zeg maar, met mij in het werken, we zitten nog gewoon met 4% van de leer al. Vond je nou een leuke video? Doe dan toe omheen. Was meer zien, abonneer je dan op de Frieske Vlogger. Geweldig.